dat sowieso plus de man en de vrouwen en het bier en de jenever en de berenburg en de tequila. En gewoon, ja, super binnen je bellen. Het is bij deze uw gast, kom eens even maar die hollo's, zit ik maar in die. Ik ben er toch echt, ja. Maar ik heb hier een bakje tomaatensap. Ja, maar hij wil heel graag, maar hier komt er wat op. Oh ja, kijk. Ik wil ook graag een speaker slaan. Ik wil ook graag een speaker slaan. En die jaren is die niet jaren bedaren. Aber dat is dan maar dat. Ja, die jaren dat is het. We horen van. Echt hier. Hij moest dan, ja, hij moest dan goed